Ik wist niet dat dit zo spannend was. Ik dacht voorlezen valt wel mee, maar... Liefste, toen ik je in januari ten huwelijk vroeg, draaide alles om die ene zin. Je moest eens weten. Je gaf aan dat 29 januari voor jou de turning point was van onzekerheid en onveiligheid naar geborgenheid. Je moest dit aanzoek horen om van daaruit verder stappen te zetten. Vandaag wil ik je beloftes doen en kies ik ervoor om een andere zin te gebruiken. Je mag namelijk vanaf vandaag heel wat weten. Dit is spannend. Ja. Wow. Het was de eerste keer dat ik je zag, daar in ons landhuis in Oudeschoot. Het was die eerste keer dat je me aankeek zoals alleen jij dat kan. Jij met je ogen die voor mijn gevoel regelrecht mijn ziel inkeken. En ik niets, maar dan ook niets meer kon verbergen. Je knipoog, charmant, subtiel, dat het bijna te missen was. Er was iets, iets sterks. Noem het aantrekkingskracht, chemie, liefde op het eerste gezicht, een innerlijke aardverschuiving. Het was alsof het leven zei, deze man, dit pad, dit leven... Dit leven wil geleefd worden. Door jou. Je mag weten dat ik geen geluk meer zoek, want geluk lijkt tekort te doen aan wie jij voor mij bent. Je overtreft geluk. Je mag weten dat ik geen liefde zoek, want ook liefde heeft haar vervulling gevonden in wat ik bij jou vind. Je mag weten dat zoveel waar ik naar verlangde en in beschadigd was, geheeld is doordat ik jou heb gevonden. Ik dacht altijd wel te weten wat liefde was. Ik dacht dat het adembenemend was, vlinders, altijd onderweg naar iets groters, gecompliceerde en vurige gesprekken. Toen ik jou leerde kennen, leerde je me het verschil tussen liefde en verliefdheid. Jij liet me zien dat liefde simpeler is, kleiner. En toch ook zoveel groter en uitdagender. Jij leerde me dat echte liefde niet alleen betekent dat we elkaar dragen in liefde, maar ook verdragen in dezelfde liefde. Het is toegeven, maar nooit opgeven. Zoals jij mij nooit opgaf. Niet in de periode waarin we dansten tussen donker en licht. Wanneer ik 140 dagen na onze eerste kus aangaf dat het zo misschien wel beter was. Maar jij mijn schreeuwende hart hoorde en bleef. Begin dit jaar zat ik vele honderden kilometers met mijn suf Marije in de auto. We spraken over haar situatie en ze wist eigenlijk niet zo goed wat ze ermee aan moest. Ze hield van die mannelijke Paul. Maar er waren zoveel praktische bezwaren. Het leven met Paul kon alleen succesvol worden als iedereen... alle kinderen erbij zouden horen. Lieve Marije, je bent niet mijn echte moeder en ik niet jouw echte dochter. Toch kun jij er als een moeder voor me zijn. Nooit had ik kunnen wensen dat er iemand zoals jij in mijn leven mocht komen. Zo dankbaar voor jou als stiefmoeder. De manier hoe jullie elkaar gelukkig maken is onbeschrijfelijk. Het zijn je sterke armen om me heen wanneer je mij... onbesproken woede of verdriet ziet onder de oppervlakte. Armen die me in stilte vasthouden en geen woorden nodig hebben. Je mag ook weten wat ik je beloof. Ik beloof je dat ik je nooit zal verlaten, dat ik jou en jou alleen plek en ruimte zal geven, in mijn hart en in mijn denken en in mijn ogen. Ik beloof je dat onze relatie voor jou een veilige plek zal zijn, waar jij volledig jezelf kunt zijn en waar je kunt bloeien. Ik beloof je dat ik je zal beschermen en bewaren, dat niks of niemand jou mag schaden. Want ik ga voor je staan. Ik zal een muur zijn voor jou en voor ons gezin. Dit huwelijk is een keus. Voor elkaar. Om elkaar lief te hebben. Om voor elkaar te zorgen. Als het makkelijk is en als het moeilijk is. Als Instagram vol staat met succes. Of als het stil is. Omdat er weinig moois te vieren valt.
Deze keus geeft jullie een nieuw avontuur. Een nieuwe kans en een nieuw leven. Vol goede moed beginnen jullie. Mariah, I've seen many versions of you. I've seen you heartbroken, but most importantly, I've seen you in love. And let me tell you, that Mariah is one happy, glowing and giggly girl. The fact that your knees are still intact and hasn't failed you yet is a mystery to me, because this man has gotten you weak at the knee. Ik beloof je dat mijn wortels zo verweven zullen zijn met de jouwe, dat wanneer onze jeugd niets meer is dan een verre herinnering, we zullen ontdekken dat we één zijn en niet twee. Ik beloof je liefde te hebben en die liefde niet te zoeken in jou, in mij, maar in God die zelf liefde is. Je mag weten dat ik dit wil zijn vandaag, morgen en tot de dood ons zal scheiden. Ik hou van je. Liefste, ik beloof dat ik vanaf nu voor altijd zal leven om de persoon te zijn die jij verdient. Wat een eer. Dat vind ik ook. When you feel that connection, two magnets that are pulled towards each other, the spark that lights once they enter the room, that feeling should not be ignored. And luckily you follow that spark. Never let that spark die. Hold on to it, cherish it, keep it safe. We love you, congratulations, Mr. and Mrs. Rolmo.